gebeurd, meneer? Ik weiger met u te praten, weet u dat? Een takje. Ik zei dus dat ik weiger met u te praten. Ach. En ik zal u zeggen waarom. Omdat u oneindig veel belangrijker bent dan u. Ja, maar dat vind ik ook. Ik zal u een voorbeeld geven. Ziet u dit? Ook een takje. Einde van het gesprek. Geen woord meer. Ja, maar ik wil zo graag met iemand babbelen, meneer. Oh, u mag gerust met me babbelen, nietwaar? Oh. Alleen u geeft natuurlijk geen antwoord, hè? Dat begrijpt u. Babbelt u mee? Ja, ik weet niet wat ik zeggen moet, meneer. Zeer goed ondergoed aan. Zeer gebreid en terdege. Hoe dat deugt. Deftigheid. Natuurlijk, dat ook. Ja. Maar kijkt u nog eens goed. U ziet zo driftig. Nee, ik heb mijn neus in de wind. Oh. Ziet u wel? O ja. Dat moet trouwens een prachtig gezicht zijn. Ja. En ik zou het zo graag zelf eens willen zien. Laat u zo staan, met de neus in de wind. Oh. Heeft u iets aan uw nek? Nee, meneer. Ik heb mijn neus in de wind. Oh! Ja, ik heb het ook nog nooit eerder gedaan. U doet toch wel voorzichtig, hè? Hoe moet ik dat opvatten, meneer? Nou, met dat nekje van u. Ja, leuk, hè? Het is nogal raar en dun. Het lijkt me zeer breekbaar. Oeh, wat akelig. En wat gebeurt er dan als mijn nekje breekt? Dan dondert je hoofd op de grond. Dat wil ik niet. Doet u dat maar nooit weer. Dat was trouwens een vreselijk gezicht. Oh. Ik ben een vogelkooi. Ik ben van elastiek, ik ben een heel klein doosje. Ik ben behoorlijk lief. Vreemd. Laten we samen eens bekijken wat u daar zong. Ja. 1. U zong, ik ben een vogelbootje. Ja, dat zong ik. Dat is onzin. Natuurlijk bent u geen vogelbootje. Oh. 2. U zong, ik ben van elastiek. Ja. Nou, dat bent u niet. 3. U zong. Ik ben een heel klein doosje. Ja. Dat kan niet. Blijft over 4. U zong. Ik ben behoorlijk lief. Ja, dat ben ik. Nou, ik zou zeggen, in tegendeel. Ach. Kort samengevat, een heel raar liedje. En daar hou ik niet van. En nu mijn lied. Ik ben een dikke kerel. Ik ben een olifant. Ik ben een jonge jongen, ik ben een ledikant. Dat was heel wat mooier, hè? Einde gesprek.